Wij hebben de afgelopen dagen vooral het geklaag gezien op social media, waar mensen aangeven hoe zij moeten komen aan verse groenten en fruit wanneer door de lockdown alles gesloten blijft. Of wanneer mensen hun producten niet kunnen afzetten, hoe zullen de consumenten dan daaraan komen? Vandaar dat we heel blij zijn dat de heer Naveen Timmel, groot landbouwer van Maho, contact heeft opgenomen met TBN PRIMEALERT om probleem van de landbouwers aan te geven. En dat is dat vanwege de lockdown ook zij niet kunnen afzetten. En dat betekent, wanneer zij niet kunnen afzetten, oogsten is dan ook een probleem. Want wanneer ze oogsten, waarnaar moet het product toe? Meneer Timmel, die is groot landbouwer, zoals ik het al zei, plant hectaren kousenband. Er moet nu geoogst worden. En dat is het probleem. Als hij oogst, is er geen afzet. En als hij de kousenband laat aan de planten, dan zal dat uiteindelijk toch weggegooid moeten worden. Want dan is hij niet meer goed om geoogst te worden. Grote problemen, grote financiële problemen, waarmee dus de landbouwers zitten. Hij heeft er vandaag werk van gemaakt om te bellen met het commissariaat. Daar is hij gekomen voor gesloten deuren. De politie geeft aan dat dit niet voor hun is. Toen heeft hij gebeld met het ministerie van Handel en Industrie. En die geeft aan dat meneer Timmel geregistreerd moet zijn als landbouwer. Als dat het geval niet is, kunnen zij hem dus dan ook niet helpen. Dat is nu de situatie in Suriname. Mooi dat er maatregelen worden getroffen tegen COVID-19, want daartegen moeten we geen grappen maken. Maar men moet ook verder nadenken wat het proces is voor anderen wanneer men toch maatregelen treft, maar niet verder nadenkt wat voor gevolgen dat hebben. We voeren nu naar dit vraaggesprek met de landbouwer Timmel. De beelden zijn gemaakt door Raj Mahango. Naveen Timmel, landbouwer van Maho. Meneer Timmel, wat is het probleem? Meneer Ganesh, we hebben het probleem. Ik heb het probleem hier zo, dat ik aan landbouw doe aan kousenband teelt, maar nu kan ik mijn kousenband helemaal niet verkopen. Ik zit in een probleem met het oosten en ook transporteren om te verkopen door het lockdown. Ja. Maar wat is aan jullie gezegd? Jullie mogen wel afzetten? Nee, we krijgen nog geen informatie. Ik ben 's morgens al naar DC geweest, kantoor staat op slot. Bij de politie geweest, hebben ze me gezegd dat ze niet belast zijn met deze dingen. Ik moest NCCR bellen en daarna hebben ze me verwezen naar HI. HI vraagt me naar een vergunning en ik ben geen vergunninghouder als een landbouwer. U hebt wel contact gehad met HI? Jawel. En wat heeft HI aan u gezegd? Ik moet... HI Paramaribo of van hier Saramaka zelf? HI Paramaribo. Dus ik moet even kijken en als het niet lukt, dan moet ik op die een van hun filialen een vergunning gaan indienen met mijn bescheidene en een 150 SLD. En wanneer zou u al moeten oogsten? Vandaag moest ik het al oogsten en ik zit met heel veel kousenband hier, plus minus een 250 tot 300 bundels hier zo. Okay. Hoeveel hectares heeft u geplant, alleen kousenband? Ja, ik teel maar kousenband. Ik heb 1 hectare hier. In totaal heb ik nu 3 hectare, maar zijn in fases. Die andere fase is nu gaande aan het oosten en dit is op het oostseizoen nu. En u weet nu dus niet of u kunt oogsten en afzetten? Nee, dat weet ik helemaal niet. Dus daarom doe ik een beroep op het minister van LVV als het ware. Hun zijn belast met deze dingen om een uitweg te zoeken voor die landbouwers. Om hun groenten en goederen te kunnen verkopen of wat dan. Ik maak me niet druk, ik ondersteun ook de lockdown. Ik begrijp alles, maar wat ik verder zie, dus we moeten ook een uitweg hebben om aan onze inkomen te komen. Dus in feite is het niet duidelijk, meneer Timmel, wat grootlandbouwers moeten doen, waar af te zetten, hoe af te zetten, dat weten jullie dus in feite niet? Helemaal niet, we hebben geen enkel informatie hierover. Ja. En als u vandaag niet oogst, wat dan? Dan is het niet meer goed? Nee, dan is het kousenband niet meer goed. Dan moet ik bepaalde meerderheid oosten en laten vallen en daarna die
geoogst kunnen worden, dat ga ik weer oogsten. En als ik het hele week niet ga kunnen oogsten, is het boom helemaal klaar. Ja. Ja. En stel, laten we naar worst case scenario gaan. Stel dat u niet gaat kunnen afoogsten. Hoe groot zal het verlies zijn? Kijk, het was 6 weken geoogst. Een hele veld wordt tot en met 6 tot 7 weken groot. En het schade gaat leiden minstens tot aan 70.000 SLD. Ja. En u zei, terwijl we naar hier toe liepen, zei u in het voorgesprek, u doet dit niet alleen. U hebt ook arbeiders. Hoeveel arbeiders heeft u? Ik heb 4 arbeiders en nu moeten ze ook thuis zitten, onbetaald. Ja. En waarom plant u alleen kousenband? Geen andere gewassen? Omdat ik gewend ben aan het kousenband. Ik vind het kousenbandlandbouw ook heel goed. En je kunt het in een week 4 keer oogsten. Ik oogst zondag, dinsdag, donderdag en zaterdag. En wanneer is de laatste keer dat u geoogst hebt? Zondag was de laatste keer. Maar dat heb ik ook met heel problemen kunnen verkopen. Ja. Maar hoe gaat dat? U oogst en zijn er afnemers bij u of u hebt plaatsen waar u het afzet? Ik moet het zelf gaan afzetten. En daar ontstaat het probleem, ik kan niet uitgaan. Ja. En ik neem aan, want u verwoordt, meneer Tiemel, u verwoordt in feite het probleem welke de landbouwers hier hebben. Maar u bent niet de enige. Dit is bekend als landbouwgebied. En ik neem aan dat ook andere landbouwers zitten met eenzelfde probleem. Ja, er zijn heel wat landbouwers. Bijna iedereen in het district hier zo zijn landbouwers. Dus iedereen zit met het probleem te kampen. Ja. En wat gaat u nu doen? Ze zeggen, pas als u papieren hebt, kunnen ze u helpen. Wanneer ze niet komen met een oplossing richting jullie, wat gaat u dan doen? Zo, dan weet ik ook niet wat ik eraan moet doen. Dus daarom doe ik een beroep op het minister van LVV om snel mogelijk aan te pakken. Ja. Omdat we dit niet vaak meemaken, meneer Tiemel. Ik wil en dat die gemeenschap toch ook weet dat dit niet iets makkelijks is, maar heel arbeidintensief. Het is hard werken. Kunt u ons even brengen naar het proces? Er worden bedden gemaakt. Ja, er worden bedden gemaakt. U gaat het planten, bemesten, alles doen. Voordat u begint te oogsten op zo'n veld, investeer ik 10.000 SLD. Minimaal. Moet de kunststoffen duur zijn gehouden, kan het uitlopen meer dan 10.000. Ja. Ja. En binnen hoeveel tijd, wanneer u geplant hebt, binnen hoeveel tijd begint hij dan vruchten te dragen? 35 tot 40 dagen, dan kunt u alvast beginnen te oogsten. En vanaf het begin van het oogst, dat duurt het 7 weken lang dat u gaat oogsten, het kousenband telen. Ja. Dus uit één plant, dat uit hieruit, alles wat u nu hier heeft, 7 weken lang? 7 weken lang, ja, 7 weken lang. Ja. Ja. En daarna weer alles schoonmaken? Alles schoonmaken en weer opnieuw planten, ja. Ja. En u gebruikt, zei u, dus de extra kosten die komen bij kijken, dat zijn de arbeidskosten, Ja. de arbeiders die u in dienst heeft, maar ook, wat is het, kippenmest, kunstmest? Kippenmest en kunstmest, beide moet ik gebruiken, anders gaat hij niet kunnen oogsten. En dat koopt u ook? Ja, dat moet hij alles kopen, ja. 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 En dat doet u hier op uw perceel waar we nu staan, maar u zei ook elders anders? Ja, elders anders ook, dat ga ik u ook wijzen. Ja, want daar moet ik nu al beginnen te oogsten. Gisteren heb ik daar al wel een beetje geoogst, maar nu gaat het starten met het oogst en dat is ook een heel groot partij. Meneer Tiemel, we zijn nu op een andere locatie. Waar zijn we hier? Waar staan we hier? Mahostraat West, waar het andere aanplant van mij is. En dit is een nieuwe aanplant en dit is aan het... We zijn nu eraan gekomen dat ik dit ga beginnen te oogsten. En als deze probleem doorgaat zijn, dan ga ik helemaal niet kunnen halen met het landbouw hier zo. Ja. En u vertelde me daarnet dat jullie gisteren nog hier mest hebben gegooid voor de aanplant? Jawel, 100 zakken kippenmest heb ik gestrooid gisteren nog aan het kousenband. Dus alles zit in het kosten. En ik heb nog een hoop dat nog er iets kan gedaan worden, dat we de producten wel kunnen verkopen. En plant u voor de lokale markt, meneer Tiemel, of is dat ook voor de export? Ik doe het, meerderheid is het voor het lokaal markt. Want alle plaatsen waar ik het afzet, en ik heb een afnemer ook, en hij verkoopt het onder het markt, gewoon lokaal.
En wat is nu de prijs van de kousenband? Wat kost een bundel? Toen ik het laatste week het geld had ontvangen van, op mijn bonnen, dat was de hoogste prijs was 22,50, maar in het week heb je gehoord dat het meer iets is gaan stijgen. En de stijging komt waardoor? Vanwege de lockdown? Of spelen andere dingen ook een rol? Ik denk dat het via het lockdown is. Door het lockdown, want het product kan niet onder de markt gaan. En op locaties daar waar mensen het kunnen. En daar worden opkopers ook gedupeerd om het groente te kopen met hoge prijzen. Ja. Ja. En ik stelde u de vraag al. U brengt het zelf naar uw afnemers? Jawel, dat doe ik zelf wel. Ja, niemand is bij mij om thuis te komen halen, dus ik breng het zelf voor hun af. Ja. En hoeveel afnemers heeft u? Ik heb 2 afnemers. En voorlopig kunt u ook niet voor ze brengen? Nee, voorlopig niet. Voorlopig niet. Helemaal niet. Tot slot, meneer Tiemel, wat is dus uw oproep naar het ministerie van LVV en het managementteam van COVID-19? Wat wilt u hun vragen? Wat wilt u hun zeggen? Ik wil hun vragen om de landbouwers te ondersteunen zodat ze hun producten kunnen verkopen. Al is het hoe dan ook, want deze producten zoals kousenband is geen cassava dat je gaat kunnen laten. Dus kousenband, om de ene dag moet je het oosten en als het niet geoost wordt is dat helemaal om weg te gooien. Ja, ik vind het heel mooi dat u dat heeft gezegd, want veel mensen staan daarbij niet stil. Het zijn geen blikjes waren met een datum erop dat u kunt zeggen van oké, ik zet hem nog voor een paar weken. Als u vandaag of morgen niet kunt oogsten, moet dit allemaal dan weggegooid worden. Ja, dat is zo, want je kan het niet, het is niet houdbaar. Ja. Dank u wel. Ja, dank je wel, meneer Ganesh.